Het is zoeken natuurlijk, dat begrijp ik wel. Haal daar niet van. Maar je moet iemand die rechtsbuiten is, die moet je altijd rechtsbuiten spelen laten. De supporters van de Ljouters begrijpen het besluit van Henk de Jong. Maar ze vinden het wel spietig. Ik heb het eruit moeten wegpikken, want het doet je wel wat. Hè? Het is je club. En al die mannen die staan elke week staan we hier bij trainen. Er zijn mensen bij die gaan elke week vliegen naar uit te rijden. En als die jongen dan zo'n wedstrijd op de grasmat leggen, ja, dan zou ik bij doods gaan maar spelen. Als we op de tweede plaats hadden, had hij niet weggaan. Dat is het enige. Dus hij had ook even wachten kunnen. Want een zinkend schip verlaat je nooit als kapitein. Maar ik heb er wel begrip voor. Want als je als trainer niet meer slapen kan daarvan, dan moet je weggaan. Dus ik heb alle begrip voor Henk de Jong. Hulshoff, Slot en Bruin staan Joert voor het eerst voor de groep. Het bestuur is er nog net over uit of zij het seizoen ook aanmeidje. De supportersvereniging zocht dat wel zitten. Ik denk dat Sipke en Arno twee hele goede mensen binnen de club hebben. Die lopen ook niet één dag mee, maar die lopen al heel lang mee bij onze club. Dus die zijn ook bij de spelers bekend en vertrouwd. Elzinga zocht mij een goed gevoel waarom op het tierperk onder de Jong. We hebben een geweldige tijd met hem gehad. Hij heeft ons wel mee die Eredivisie ingesleept. Ik zie ons nog staan er op het plein bij de Oldenhoven met die schaal. Ja, dat is een moment, daar krijg je nog steeds kippenvel van. Dat is geweldig. En die heeft het natuurlijk heeft hij ons super geholpen. En het was een man van Cambuur. En ik denk ook dat het een man van Cambuur blijft. De supporters hebben wel een idee waar het seizoen als trainer aanmeidje mat. Ko Adriaans. Dat is de man, maar ja, die niet te betalen is. Ik denk niet wat voor trainer er ook voorzet en wie er ook voorzet, dat het niet zoveel uitmaakt. Want we hebben gewoon geen kwaliteit. Dijkhuizen. Ja, als we die krijgen konden, was het ook klaar. Even een ander gezichtje. Ja, dit helpt misschien. No vreed speelden de Ljouters de eerste wedstrijd zonder de Jong, dus in Utrecht.